Een gesprek over het dagelijks leven. Sta jij elke dag op dezelfde tijd op? Ja, ik sta altijd om 7 uur op. Ook in het weekend of alleen door de week? In het weekend slaap ik meestal wat langer, Hoe lang kun je dan slapen? vaak tot 9 of zelfs 10 uur. Voel je je dan uitgeruster? Ja, veel meer ontspannen dan anders. Ben je 's morgens meteen wakker of nog moe? Ik ben 's morgens bijna altijd erg moe. Praat je 's morgens veel of weinig? Ik praat 's morgens liever weinig. Wat helpt je om wakker te worden? Een douche en een sterke koffie. Drink je koffie thuis of buiten? Ik drink mijn koffie rustig thuis. Drink je hem alleen of samen? Meestal drink ik hem alleen. Luister je dan naar muziek of nieuws? Ja, vaak zet ik zachte muziek op. Ontbijt je elke ochtend of soms niet? Ja, anders krijg ik snel honger. Eet je zoet of hartig? In de ochtend eet ik liever hartig. Wat eet je 's morgens het liefst? Brood met kaas of een ei. Kook je graag of liever niet? Ja, ik kook graag simpele gerechten. Kook je voor jezelf? Ja, meestal alleen voor mij. Wat kook je na het werk? Vaak pasta met groenten of soep. Kook je vers of snel? Meestal snel, maar wel vers. Bestel je soms ook eten? Ja, als ik geen energie heb. Wanneer heb je geen energie? Na lange en stressvolle dagen. Wat bestel je dan het vaakst? Meestal pizza of Aziatisch eten. Kook je in het weekend meer? Ja, dan heb ik meer tijd. Hoe ga je elke dag naar je werk? Ik neem 's morgens de bus. Is de bus vaak vol? Ja, vooral vroeg in de ochtend. Stoort dat je soms? Ja, het is vaak luid. Wat doe je tijdens de rit? Ik luister muziek en kijk naar buiten. Denk je dan na? Ja, vaak over de dag. Wat doe je na het werk? Ik ga naar huis en rust uit. Ga je even liggen? Nee, ik zit op de bank. Leer je 's avonds nog iets? Ja, ik leer elke dag Nederlands. Leer je lang of kort? Meestal maar 20 minuten. Hoe leer je nieuwe woorden? Ik luister naar gesprekken en herhaal woorden. Schrijf je woorden op? Ja, in een klein schrift. Leer je liever alleen? Ja, dat past beter bij mij. Vind je je dag leuk? Ja, meestal ben ik tevreden. Wil je iets veranderen? Misschien meer rust en tijd. Een gesprek over het weer. Hoe is het weer vandaag bij jou? Vandaag is het koud en bewolkt. Blijft het de hele dag zo? Ja, tot nu toe wel. Heeft het vandaag ook geregend? Ja, vanmorgen heeft het geregend. Was het harde regen? Nee, alleen lichte regen. Vind je regen fijn of niet? Ik hou niet zo van regen. Waarom hou je niet van regen? Regen maakt mij vaak moe. Dat gevoel ken ik goed. Dan mis ik energie. Hoe voel je je met zon? Met zon voel ik mij beter. Ben je dan actiever? Ja, ik ga vaker naar buiten. Wandel je graag? Ja, vooral bij goed weer. Ga je liever 's ochtends of 's avonds? Liever in de middag. Is het dan warmer? Ja, meestal is het dan warmer. Hoe warm is het vandaag? Ongeveer 10 graden. Dat is best cool. Ja, ik draag een jas. Draag je ook een sjaal? Ja, soms is het winderig. Is wind vervelend voor jou? Sterke wind irriteert mij. Mij ook, vooral in het gezicht. Precies, dat is vervelend. Hoe is het weer in de winter? In de winter is het koud en donker. Sneeuwt het bij jou vaak? Nee, maar zelden. Hou je van sneeuw? Ja, maar niet lang. Waarom maar kort? Sneeuw is mooi, maar koud. Begrijp ik goed. Na een paar dagen is het genoeg. Hoe is het weer in de zomer? In de zomer is het vaak heet. Hou je van hitte?
Nee, hitte vind ik niet fijn. Waarom niet? Ik zweet snel. Dat is vermoeiend. Ja, vooral 's nachts. Kun je dan goed slapen? Nee, ik slaap slecht. Open je 's nachts ramen? Ja, voor frisse lucht. Helpt dat een beetje? Ja, soms wel. Welk seizoen vind je het leukst? Ik hou van de lente. Waarom hou je van de lente? Het wordt lichter en warmer. De natuur verandert. Ja, alles wordt groen. Dat maakt vrolijk. Ja, ik voel me positiever. Praat je vaak over het weer? Ja, bijna elke dag. Vooral met collega's? Ja, dat is een makkelijk onderwerp. Het weer verbindt mensen. Ja, iedereen heeft een mening. Kijk je elke dag naar het weerbericht? Ja, 's ochtends en 's avonds. Waarom zo vaak? Ik plan mijn dag daarna. Bijvoorbeeld kleding, Ja, jas of geen jas. paraplu of zonnebril. Precies zo. Hoe wordt het weer morgen? Morgen wordt het zonnig. Dat klinkt goed. Ja, dat maakt me blij. Dan is de sfeer goed. Ja, hopelijk de hele dag. Een gesprek over leren en culturen. Leer je nu iets nieuws? Ja, maar niet elke dag evenveel. Leer je nu Nederlands of iets anders? Ja, ik leer Nederlands, maar soms ook Engels. Leer je graag talen? Ja, maar het is vaak zwaar. Wat vind je zwaar aan leren? Nieuwe woorden onthouden is moeilijk. Leer je liever met een boek? Nee, boeken maken me snel moe. Hoe leer je dan liever? Ik luister naar gesprekken en video's. Luister je daarbij actief? Ja, meestal heel geconcentreerd. Schrijf je nieuwe woorden op? Soms wel. Soms vergeet ik het. Herhaal je de woorden later? Nee, niet altijd, helaas. Dat herken ik goed. Leren vraagt discipline. Leer je liever alleen of samen? Liever alleen, dan ben ik rustiger. Leer je thuis of buiten? Meestal thuis aan tafel. 's Ochtends of 's avonds leren? 's Avonds na het werk. Ben je dan nog fit? Soms wel, soms niet. Wat doe je als je moe bent? Dan leer ik maar kort. Vind je Nederlands moeilijk? Ja, vooral de grammaticirca. Welke grammatica is moeilijk? Het verleden verwart me. Spreek je toch Nederlands in het dagelijks leven? Ja, maar met fouten. Ben je bang voor fouten? Ja, een beetje. Fouten horen bij leren. Ja, dat weet ik. Helpt praten bij het leren? Ja, praten helpt veel. Met wie spreek je Nederlands? Met collega's of in de winkel. Begrijpen mensen je? Meestal wel, soms niet. Vraag je dan door? Ja, ik vraag vaak door. Ben je geïnteresseerd in andere culturen? Ja, heel erg. Welke cultuur vind je boeiend? De Nederlandse cultuur interesseert me. Wat is anders dan bij jou? Alles is directer en rustiger. Vind je dat leuk? Ja, maar soms is het te direct. Hoe zit het met eten? Eten is hier heel anders. Hoe anders? Er is veel brood. Hou je van brood? Ja, heel graag. Eet je graag samen met anderen? Ja, samen eten is gezellig. Praat men dan veel? Ja, dat vind ik fijn. Leer je ook tradities? Een beetje, maar niet veel. Waarom niet zoveel? Ik focus op taal. Heb je een leerdoel? Ja, vloeiend spreken zonder angst. Dat is een goed doel. Ja, ik blijf oefenen. Een gesprek over het werk. Werk je vandaag of ben je vrij? Nee, vandaag heb ik helaas geen vrije tijd. Wanneer begint je werkdag meestal? Mijn werkdag begint meestal om 8 uur. Kom je altijd op tijd naar het werk? Ja, ik ben bijna altijd op tijd. Was je vandaag ook op tijd? Ja, vandaag was ik zelfs iets eerder. Hou je van vroeg werken? Nee, vroeg werken vind ik niet fijn.
Waarom vind je dat niet fijn? In de ochtend ben ik traag en moe. Wat doe je eerst op kantoor? Ik check eerst e-mails en berichten. Heb je elke dag veel e-mails? Ja, soms zijn het echt te veel. Vind je e-mails stressvol? Ja, ze maken me vaak onrustig. Werk je liever alleen of in een team? Ik werk graag in een team. Is teamwork altijd makkelijk voor jou? Nee, soms zijn er veel meningen. Zijn er dan ruzie of discussies? Discussies wel, ruzie bijna nooit. Kun je goed discussiëren? Ja, maar niet elke dag graag. Wat irriteert je aan je werk? Tijddruk en veel afspraken storen me. Heb je vaak afspraken? Ja, bijna om de dag. Zijn afspraken altijd nuttig? Nee, sommige afspraken leveren niets op. Zeg je dat ook openlijk? Nee, dat zeg ik zelden. Waarom zeg je niets? Ik wil geen gedoe maken. Dat begrijp ik goed. Dat denken veel collega's ook. Hoe zijn je collega's in het algemeen? De meeste collega's zijn vriendelijk. Zijn er ook lastige collega's? Ja, met sommigen is het lastig. Hoe ga je met hen om? Ik blijf rustig en beleefd. Werk je op kantoor of thuis? Meestal werk ik op kantoor. Hou je niet van thuiswerken? Nee, thuis werk ik slechter. Waarom werk je thuis slechter? Ik raak snel afgeleid. Waardoor raak je afgeleid? Door telefoon, huishouden en gedachten. Neem je regelmatig pauze? Ja, korte pauzes zijn erg belangrijk. Wat doe je in pauzes? Ik ga naar buiten of drink koffie. Drink je veel koffie op het werk? Ja, soms te veel koffie. Helpt koffie je echt? Ja, maar alleen voor korte tijd. Ben je moe na het werk? 'S avonds ben ik vaak uitgeput. Denk je 's avonds nog aan werk? Helaas wel, dat gebeurt vaak. Kun je goed ontspannen? Nee, ontspannen vind ik moeilijk. Wat helpt je bij het ontspannen? Wandelen of rustige muziek luisteren. Vind je je werk in het algemeen leuk? Ja, ondanks stress vind ik het leuk. Zou je van baan willen veranderen? Nee, momenteel wil ik blijven. Wat wens je op je werk? Minder stress en meer vrije tijd. Dat klinkt heel begrijpelijk. Ja, dat wensen veel mensen. Een gesprek over doelen en dromen. Denk jij vaak over je toekomst na? Ja, vooral 's avonds denk ik eraan. Denk je kort of lang vooruit? Meestal kijk ik naar de komende jaren. Heb je concrete doelen voor dit jaar? Ja, ik wil rustiger leven. Wat betekent rustiger leven voor jou? Minder stress en meer tijd. Wanneer wil je dat veranderen? Stap voor stap vanaf dit jaar. Heb je doelen voor volgend jaar? Ja, ik wil zekerder zijn in mijn werk. Betekent dat een nieuwe baan? Nee, liever betere voorwaarden. Welke voorwaarden wil je graag? Duidelijke taken en vaste tijden. Heb je ook persoonlijke doelen? Ja, ik wil gezonder leven. Wat is gezonder leven precies? Meer bewegen en beter eten. Vanaf wanneer wil je beginnen? Vanaf volgende maand heel bewust. Heb je sportieve doelen? Ja, regelmatig wandelen. Elke dag of alleen soms? Een paar keer per week is genoeg. Droom je van grote veranderingen? Nee. Grote veranderingen maken mij bang, Waarom maken ze je bang? omdat ik zekerheid nodig heb. Is zekerheid heel belangrijk voor jou? Ja, zonder zekerheid word ik onrustig. Heb je financiële doelen? Ja, ik wil beter sparen. Tot wanneer wil je sparen? In de komende 2 jaar. Droom je van reizen? Ja, ik wil meer reizen. Wanneer wil je reizen? Misschien volgend jaar, in de zomer.
Alleen of met iemand? Liever met een vertrouwd persoon. Is er een droombestemming? Ja, Italië is een droom. Waarom Italië? Vanwege het eten, de taal en sfeer. Droom je van een rustige woning? Ja, van een rustige woning. Wanneer wil je verhuizen? Misschien over 3 jaar. Stad of platteland? Aan de stadsrand, niet in het centrum. Heb je familiale doelen? Ja, stabiele relaties zijn belangrijk. Denk je aan een eigen gezin? Ja, maar pas later. Wanneer is later voor jou? Misschien over 5 jaar. Droom je van persoonlijke groei? Ja, ik wil zelfverzekerder worden. Hoe wil je dat bereiken? Door oefening en geduld. Heb je leerdoelen? Ja, ik wil beter Nederlands spreken. Wanneer wil je vloeiender spreken? Over ongeveer een jaar. Oefen je daarvoor regelmatig? Ja, bijna elke dag. Geloof je in je doelen? Ja, maar zonder druk. Wat doe je bij tegenslagen? Ik neem pauzes en ga verder. Geef je snel op? Nee, opgeven past niet bij mij. Wat motiveert je op lange termijn? Kleine successen en duidelijke stappen. Hebben dromen voor jou een nut? Ja, ze geven mij richting. En doelen geven structuur? Precies. Doelen helpen elke dag. Klinkt als een goed plan. Ja, stap voor stap is genoeg.